Wij juweliers en goudsmeden hebben natuurlijk een hele goede band met elkaar en met onze federatie. Ja, en met dit president kan je natuurlijk elkaar als collega's mooi helpen en zeggen van ja jongens, attendeer gemeentes even op deze procedure en dit artikel. En dan staan we eigenlijk heel erg sterk. Dus ik ga er eigenlijk vanuit dat dit dan wel de oplossing is. De oud-goudbijeenkomsten die jongen ter morgen in het HJ Hotel en bij het partycentrum het Haske Planstien binnen juist een midden door de gemeente verbinden. Lokale ondernemers zijn uitvoeren dat het inkeepje van al het goud, zilver en munten er heel net mooi en lutsen aan de bel. Er waren een paar gevallen bekend in Noord-Holland en in Utrecht. Alleen het was nog net zo bekend dat het nou hopelijk gaat worden. Want ja, simpelweg, het voldoet net aan de wetgeving. De gemeente Castellaan zei in een reactie dat ze net jeder in de gaten hingen dat het verhandelen van goud in een hotel in strijd is met de drank- en horecawet. De lokale ondernemers zijn in elk geval blij maar de uitspraak van de gemeente. Ik met mijn bril moet ik aan alle regeljouwing voldaan. En ja, je probeert het toch in deze eerste keer te verzinnen. Ik moet heel veel investeren in veiligheid en dit soort bedrijven die hier voor misschien een keer €100 een zaaltje houden. En dan gaan ze weer. En dan denk ik van ja, dat vind ik dan net helemaal eerlijke concurrentie. In Snits is Joet in een hotel vol een oud goud bijeenkomst houden. De gemeente Zuidwest-Friesland ziet het nog uit of dat tastien is. De organisatie van de oud-goudbijeenkomsten zei in een reactie vernuiveren te wijzen door de uitspraak van Castellaan, maar kon je het net voor de camera reageren.